Het publiek in het Parkstad Limburgstadion van Kerkrade is uit te schroeven. De verwachtings van de drum- en showfanfare Advendo binnenheeg. Ze binnen de regerende vrouwenkampioen op het onderdeel Marsparade. Nou, ik vond het fantastisch. Echt spectaculair. Gezonde spanningen en maar als ik op filter in, dan is alles weer fut. Het showkorps had de titel dubbel verdienen. Jong Advendo was eerste in de eerste divisie op het onderdeel Marsparade. En daarop wierd ik goud voor het seniorenkorps in de vrouwendivisie. Hier draait het om. 4 jaar lang, daar werk je gewoon altijd naartoe. En ja, dat is gewoon het hoogtepunt van je carrière, zeg maar, weer steeds weer. Dus te gek. Het Vrouwen muziekconcours wordt 1 keer in de 4 jaar hier houden en is voor korpsen Nikos Advendo het hoogste podium om op te spelen. In de categorie Marsparade door 8 bands uit Nederland en Indonesië. Ik ben zeer tevreden. Ik heb alles gegeven. Had niet nog een nummer bijgemoeten volgens mij, want ik ben helemaal kapot. Maar zeker voldaan gevoel. Heerlijk. Voor Advendo kon het kampioenschap net meer stikken. De jury voelde ik dit hier werd de beste.